Dat wie van de Simmer en die dames die haar telefonisch contact met ons opnamen. En die zeggen dat proces wat we dus doen en die zeggen er wel wat in om daar echt iets van te maken voor de culturele hoofdstad. En zodoende hebben ze dus via de contact met ons opnamen en vregen dat wij echt veel voor haar beschikbaar maken konden. En dus daar hebben we ja op zijn. En toen kwam het bericht dat ze moesten dus een 15 kilo hebben. Nou, nee, volgens mij nog meer. 24 heb ik begrepen. 24 kilo. 24 kilo, ja. Nou, dat is samen net clear. Is het zwierwerk? Dit? Nee, dit is geen zwierwerk, maar ja, het is eigenlijk wat gevaarlijk werk. Die dames die hadden toen echt jongen die toen west had. En die wilden wel helpen, maar wij zeiden dat kan niet. Want ja, het kan wel, maar wij doen het op eigen risico. Maar wat dat om gaat, is het dan wel vertrouwd dat ik jou nou wat vragen stel? Ja, dat kan wel. Ik stuur je naar. Net naar een vragen. Een arbeider vroeger bij de boer, die werkte voor Maastad Jongs. En die ging dan met de rolbrekker en de sliebrak en dan maakte er een bundel van 6 spoen. Dat deed er een hele dag over. Nou ben wij op een leeftijd, wij hoeven net meer te werken, dus wij doen zo lang net. Maar wij hebben samen geen kilo, want dat spul is heel licht. En hoe lang kun je dit nou dwan op een dag? Want op een gegeven moment dan krijg je al spierpijn als ik het zo zie. Nou, je krijgt een les van de heupen. Want je staat altijd op één voet. Dat is dan ga je nog van op één voet zijn. Nou ja, en jou ben ik in 8 meer. Nee, ik ben in januari hoop ik 93 te worden, maar dat ben nog in januari zelf. Maar. Maar had ik zie hoe soepel jou nog bewegen, dan mag dat wel goed komen. Nou, ik hoop dat ik ermee. En wat wordt er nou uiteindelijk van maken? Dit is van de culturele hoofdstad. Die proberen ze dus spelden en bros van te maken voor op een jas of in het hier. Maar dat is dus heel Friesland rent straks maar een stukje vlaaks in het hier of zo. En jou had er nou geen spijt van dat je ja zo in had zien die vrouw hier? Nee, beslist nee. Het zijn dames maar nooit nee zeggen. Maar ja, dit jas zeggen. En dit weer een uitgelezen gezelschap wat we daar in dat museum in zetten. Ja, daar willen we alles verdwaan. Dus die 24 kilo, dat komt helemaal klaar.